Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van zondag 13 december. Nou, ik hoop dat ze de kerstdagen met rust laat, want dat is wel belangrijk. Ja? Ja. Hoe belangrijk is dat voor u? Omdat ik anders alleen ben. Ja, dat vind ik erg. Ik zet mijn verstand al een hele poos op nul wat dat betreft, maar soms dan wordt het wel eens even te veel. Maar ja, we doen er niks aan. Maar er zijn mensen die er maar los op leven en die niet aan andere mensen denken. En dat vind ik erg. Met de persconferentie van aanstaande dinsdag in het achterhoofd gingen veel mensen nog even snel naar de woonboulevard voor kerstcadeaus of wat meer praktische zaken. We hebben nog iets nodig voor de komende weken om wat in huis te doen. En we dachten, laten we dat nou maar halen, dan hoeven we dat nu niet meer te doen. En we dachten, zondag zal het wel niet zo druk zijn, maar... De laatste kerstspullen binnenhalen. Ja, wat had u nog nodig? Tafelkleed. Ah, En een vuurschaal. kijk. Maar nodig, per se nodig? Nee, nooit. Maar die kunt u toch ook op maandagmorgen halen? Nee, want ik mag gaan werken. Maar meneer, was zondagmiddag een uurtje of 2:30 nou de uitgelezen kans om even naar de bouwmarkt te gaan? Dat denk ik niet, maar we realiseren ons wel dat we onze tochtende deuren toch wel graag nog even voor de winter dicht willen maken. Maar we zijn er even gauw doorgevlogen en toch nog wat gekocht. Toen achteraf dacht ik wel even van, ik had eigenlijk wel andere tijd in moeten plannen. Ja, Ja goed, nu staat u in de rij. Ja, nou is het niet anders even, toch? Maar wat er ook gebeurt, u heeft een kerstboompje. En heel de kamer staat vol met spulletjes, dus ik ben blij dat ik het toch wel... De gezelligheid moet je nu in huis zetten. 143 nieuwe Zeeuwse coronabesmettingen werden vandaag gemeld. 8 minder dan gisteren. 1 persoon, een inwoner van Tolen, werd in het ziekenhuis opgenomen met corona. Net als in de afgelopen 2 dagen werden in Terneuzen de meeste mensen besmet met het coronavirus. Deze keer waren dat er 30. In Noord-Beveland kwam er voor de 4e achtereenvolgende dag op rij geen enkele besmetting bij. Een 25-jarige automobilist is vannacht gewond geraakt toen hij op de Kraaiertse dijk bij Overzanden tegen 2 bomen aanreed. De zwaar beschadigde auto schoot na de botsing weer terug de weg op en kwam daarna tot stilstand. De man is met letsel naar het ziekenhuis gebracht. Uit een ademanalyse bleek dat hij te veel gedronken had. De auto is door een bergingsbedrijf weggetakeld. Het voertuig is totaal los. Het CDA in Zeeland moet verjongen en veranderen om de Zeeuwse samenleving te kunnen vertegenwoordigen. Dat vindt de 23-jarige Esther Franke. Sinds 2 maanden is zij als jonge CDA-telg de vicevoorzitter van het CDA in Zeeland. Voor Franke een stap die veel betekent. Het zijn nu toch vooral nog oudere mannen die politiek actief zijn, die de beslissingen maken in Zeeland. Je mist gewoon vrouwen, je mist jongeren, je mist minderheden. En dat is wel belangrijk dat de politiek herkenbaar is voor iedereen in Zeeland. Die visie wil ze vanuit haar nieuwe functie gaan doorvoeren in de partijstrategie. En ze weet al waarop ze wil inzetten. Ik weet hoe Instagram werkt, ik weet hoe TikTok werkt. En dat is bij heel veel andere mensen binnen het CDA niet het geval. Het is in die zin daarin zeker wel een voordeel om wat jonger te zijn. Al van jongs af aan is de jonge Middelburgse geïnteresseerd in de politiek. En de vraag is dan ook hoe het zit met haar ambitie. Wil ze bijvoorbeeld statenlid worden? Ik zou hier later graag rondlopen inderdaad. Het is een prachtig complex hier. Als statenlid? Allicht. Hey Ruben. Hey Jonathan. 3 VWO'er Ruben Christelijn krijgt bijles wiskunde van HZ-student Jonathan van de Velde. Hoe kunnen we nu berekenen hoeveel uren we dan nog overhouden? Heb jij een idee? Wiskunde heb ik zelf ook uiteindelijk gehaald met een 8 op mijn examen. En dat vond ik zelf ook altijd heel leuk en dat snapte ik goed. Samen met 8 andere studenten van de HZ University of Applied Sciences is hij als schoolopdracht lesloods 15 begonnen. Ze kozen voor het geven van bijles. Met als doel de leerachterstand wegwerken die veel scholieren hebben opgelopen door het online les krijgen vanwege corona. We hebben zelf een onderzoek naar gedaan en met de middelbare scholen gesproken. En zijn we eigenlijk dat de meeste scholen rond de 18% van de leerlingen extra, bovenop de leerlingen die dus al achterstand hadden, achterstand hebben opgelopen door die coronacrisis. Het lastige was dat de docent niet precies kon zien wat je nou aan het doen was en of je het fout deed. En ook vooral, stel je voor je deed iets fout, niet echt kunnen corrigeren en dan ook op de toets fout doen en dan kom je steeds verder achter. Hoeveel houden we dan over? 180 min 30? 150. Kijk, precies. Word je nu niet suf van weer een les online en via een beeld in plaats van gewoon zo samen aan tafel? Nee, niet echt. Het gaat wel wat makkelijker omdat het 1 op 1 is ook gewoon in de les in plaats van dat het met 30 mensen is en 1 docent.
Dus het is wel beter omdat je ook zelf je vragen kan stellen welke vraag je hebt in plaats van dat iedereen het dan moet doen. De studenten geven in alle middelbare schoolvakken door heel Zeeland bijles via de computer. Scholen reageren enthousiast en hebben gevraagd of de studenten de bijles in groepjes op school kunnen geven. Ze is 17 jaar, komt uit Middelburg en wordt gezien als een van de grootste judotalenten van het land. Indy Godschalk staat op het punt om internationaal door te breken als ze in april 2019 een zware knieblessure oploopt. Voor het herstel staat 9 maanden. In februari van dit jaar is ze weer fit, maar dan komt corona. Ja, slechter kon eigenlijk niet. Heb ik er 9 maanden uitgelegen. En ga je weer judo en dan lig je er weer zo lang uit. Ja, dat is gewoon balen. Toch heeft Godschalk aan haar ontwikkeling kunnen werken. Je kan natuurlijk zelf veel conditie en kracht doen. Dat was wel een voordeel voor mij dat corona kwam. Want ik kon heel veel aan mijn kracht werken. Want dat was nog niet optimaal. Voor de rest denk ik dat het wel ook meewerkt voor een mentaal stukje, denk ik. Want ja, het is toch natuurlijk wel een klap die je krijgt dat je zo lang niet kan judo. Want ja, het is toch wel een soort van mijn leven, weet je wel. Een uitgesproken doel heeft Godschalk voorlopig niet en dat is af en toe best frustrerend. Het is gewoon vervelend natuurlijk dat je niet kan judoën, want ja, je traint voor het doel en dat is je nu eigenlijk niet, want je hebt geen vooruitzicht. Lastig gemotiveerd te blijven? Nou, dat valt mee, want we hebben dan af en toe nog wel trainingen, dus ik kan mezelf nog wel een beetje bezighouden. Maar ja, het is natuurlijk wel gewoon anders. Vanmorgen begonnen we met droog weer en er scheen ook af en toe zon. Later in de loop van de ochtend en vanmiddag zagen de bewolking wel toenemen en die nam uiteindelijk ook de overhand. Dat resulteerde uiteindelijk in wat lichte regen, zoals ook te zien is aan dit rood bosje tussen de druppels. Vanavond en vannacht blijft het regenachtig. De temperatuur die vandaag uitkwam op 6 tot 7 graden loopt dan geleidelijk wat uit naar 7 of 8 graden. En morgen trekt die regen weg, dan komt de zon tevoorschijn. Zijn er lange droogperioden afgewisseld door een enkel buitje. De maximumtemperaturen liggen morgen wat hoger. Rond 11 of 12 graden is het zacht en de wind wordt matig uit een zuidelijke richting. De dagen daarna zien we licht wisselvallig weer. Woensdag lijkt de betere dag te worden met de zon erbij en ook droge condities. En tot zover Zeeland Nu van zondag 13 december. Blijf kijken, zometeen onder meer nog onze serie De Laatste Getuigen. En dan ook vanavond om 8:30 Zeedok, een Zeeuwse documentaire die dit keer gaat over kunstenaars Paul en Menno de Nooijer. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.